Risicomanagement is iets waar we eigenlijk dagelijks mee bezig zijn. Om je daar een goed voorbeeld bij te noemen, is het stoppen voor een rood licht. Op het moment dat we met de auto op een rood licht afrijden, kunnen we meer dingen doen. We kunnen stoppen of we kunnen doorrijden. Nou ja, eigenlijk denken we met z'n allen, we stoppen eigenlijk al. Omdat we weten wat de gevolgen zijn van doorrijden bij een rood licht. Of er gebeurt niks. Of we krijgen een boete omdat we geflitst worden. Of we hebben een aanvaring, een aanrijding met een andere auto. Nou, we worden eigenlijk vanaf het begin dat we met het verkeer bezig zijn, worden we gevoed met een stukje bewustzijn. We weten wat de sancties zijn, we weten wat de gevolgen zijn. En omdat we eigenlijk vanaf het begin daarmee in aanraking komen, weten we wat de juiste keuze is. En kunnen we de risico-inschatting voor onszelf maken. En dat is eigenlijk voor bedrijven is dat niet heel veel anders. Wij als Certificeringsadvies Nederland adviseren bedrijven op de volgende thema's: kwaliteit, arbeidsveiligheid, milieu, informatieveiliging en voedselveiligheid. Wat wij zien is de normen die aan die thema's gerelateerd zijn, is dat die aan het veranderen zijn. De gedachte erachter was vroeger altijd dat als we maar in procedures borgden, in kwaliteitshandboeken of in andere handboeken borgden, dat was dan wel prima. En nu is de omslag naar het risicodenken is echt daarop staan. En wat daar het fijne van is voor de organisatie is dat je veel meer gaat denken vanuit relevantie. Vanuit risicomanagement ga je veel meer naar de kern van je activiteiten toe. Wat is voor jullie nou belangrijk? In plaats van dat een norm dat voor jullie voorschrijft. Maar je merkt ook wel dat organisaties er moeite mee hebben. In plaats van dat we de procedures konden uitschrijven en de kwaliteitshandboeken kunnen vullen en daarmee eigenlijk de schijnveiligheid hadden gedekt, moeten we nu echt gaan nadenken over wat zijn nou de risico's binnen onze organisatie. Wat is voor ons nou relevant? Wat we eigenlijk nog te veel meemaken is dat het verhaal wordt van een directie of kampcoördinator die de risico's binnen een spreadsheet hebben geborgd, of binnen een Word-file hebben geborgd en daarmee eigenlijk denken dat een norm-eis gedekt is. Maar dat is natuurlijk niet zo. Als we even gaan nadenken over het voorbeeld dat ik jullie net gaf, over het stoppen voor rood licht. Dat is niet iets wat op papier staat. Het is niet iets wat we voordat we in de auto stappen nog even gaan kijken van wat staat er in mijn spreadsheet. Oh ja, nou, dat is een groot risico, dus ik moet zo meteen stoppen voor rood licht. Dat is iets wat in ons bewustzijn zit verankerd. En datzelfde geldt natuurlijk voor organisaties. De afstand tussen risicomanagement op papier en risicomanagement in de operatie is te groot, merken we. Uiteindelijk moet je de medewerkers bij betrekken. De medewerkers vanuit verkoop, werkvoorbereiding, uitvoering, facturatie. Zij weten wat er gebeurt binnen het proces. Zij weten wat de risico's zijn en hoe ze dat kunnen borgen. En wat de juiste instructies zijn, de juiste handelingen om die risico's zo klein mogelijk te maken. Dus ga in gesprek met die medewerkers. Zorg voor bewustzijn voor die risico's in plaats van dat het alleen op papier staat. En dat is eigenlijk wel de conclusie van dit verhaal. In plaats van dat je het nou alleen in een Excel-file neerzet en daarmee denkt dat de eis geborgd is, moet je continu in gesprek gaan met je medewerkers. Wat zijn voor ons nou de risico's? Hoe kunnen we deze borgen en hoe kunnen we het bewustzijn van de organisatie erin vergroten? Wil je naar meer handvaten over hoe je risicomanagement kan integreren in je bedrijfsprocessen? Lees dan het artikel wat Gerben en ik hebben geschreven.